Welkom bij het voorprogramma, de talkshow van L1 en Pop in Limburg over de muzieksector in Limburg. Want afgelopen jaar met coronatijd heeft heel Limburg natuurlijk binnengezeten. Artiesten, managers, technici. Maar er zijn gelukkig heel veel plannen gemaakt. Zo is er bijvoorbeeld een bijzonder afstudeerproject in Maastricht. Daar straks meer aandacht voor. Eerst even praten met Ruud Peters, manager en boeker. Welkom. Hi, dankjewel. Toch ook wel een bijzonder verhaal, want ja, ik had het heel even over dit jaar. Het is natuurlijk een jaar geweest waarin mensen in de muzieksector blij waren als ze iets van werk hadden. Ja. En jij dacht, ik zeg dat werk op en ik begin voor mezelf. Ja, technisch verandert er niet heel veel, want ik blijf gewoon hetzelfde doen als wat ik deed. En ook heel veel met dezelfde artiesten. Maar ik heb wel zin in een nieuwe stap, ja. Want wat hield die stap in? Wat maakte dat je dacht, het moet anders? Soms wil je gewoon op een andere manier werken, wat misschien niet altijd kan bij hoe je dat deed. En ja, dan moet je toch een keer zelf gaan doen. En wel spannend die stap, zeker in deze tijd natuurlijk. Maar ik had er wel zin in en ik denk van ja, als ik het dan een keer wil veranderen, is misschien dan nu ook wel een goede periode. Ja, want manager, boeker, even voor de mensen die er totaal geen beeld van hebben, wat houdt dat in? Wat doe je dan? Als manager ben je ook strategisch veel meer bezig dan een boeker. Een boeker houdt zich echt voornamelijk bezig met de live shows. Dus eigenlijk een beetje eindverantwoordelijke waar de artiest staat. Maakt ook de deal, strategisch en planning. En een manager kan ook veel meer op recordings een deel bijdragen. En veel meer over de algemene zaken en rondom een artiest. Ja. Ja. Je bent manager, boeker, onder andere voor Blackbird en Davina Michel. Kijk even mee. 17 miljoen mensen op dat hele kleine stukje aarde. Die schrijf je niet de wetten voor, die laat je in hun waarde. Zo zitten er nu duizenden studenten in de lente op hun kamer. En ondertussen knijpt de harde werkers in de zorg die amper slapen. New Year's morning, memories are flashing like a rain of falling stars. New dreams dawning, rising from the ashes and glowing in our hearts. Een prachtige opname van Blackbird tijdens Eurosonic Noorderslag. En ook nog een clip van Davina Michel, die natuurlijk heeft staan stralen tijdens het Songfestival. Ja. Het moet voor jou toch een gek jaar zijn geweest? Heel gek jaar. En vooral ook Blackbird, omdat haar debuutalbum kwam echt volgens mij 2 dagen voordat de coronacrisis kwam. Dus we hadden heel lang gewerkt naar het album en daar ben je heel lang mee bezig en het kwam uit. En we zouden gaan toeren en de crisis kwam. Dus ja, dat zijn hele gekke dingen. En de eerste periode was ook heel veel annuleren. Heel veel verplaatsen, niet weten hoe lang het ging duren. Voor de tour van Davina zijn we alles naar het najaar gaan verplaatsen. Achteraf hebben we het 4 keer moeten verplaatsen, de hele tour. Maar Davina Michelle hadden we 2 keer in de AVAS staan. En dat was in april, zou dat plaatsvinden. En ik dacht, nou laten we het naar juni zetten. Een paar weken in lockdown en dan kunnen we weer. Ja, die shows hebben nooit meer plaatsgevonden. Dus vooral de beginperiode was echt alles annuleren en verplaatsen, Ja. Dat vond ik wel lastig. Ja, je kunt het je nu ook bijna niet meer voorstellen. Lijkt Nee. echt een leven geleden. Ja. Wat kun je dan doen als manager voor zo'n artiest? Ten eerste proberen dat alles goed verloopt en dat er rust erin blijft. Dus kijken van, ja, meegaan met wat de rest doet. Gaan we verplaatsen? Wil het festival verplaatsen? Wil de zaal verplaatsen? Moeten we een tour verplaatsen? Kunnen we een tour verplaatsen? En vooral ook de artiesten proberen te begeleiden in hele moeilijke tijden waar je ook zelf het niet weet. Nee, ja, want je wil iemand geruststellen, maar je weet het zelf ook niet. Nee, je weet het niet. Dus ik vond wel dat de tour, bijvoorbeeld de debuutalbumtour van Blackbird, ja, dat moet ook zo heten. En die tour moet ook gewoon doorgaan. Ja, en dan verplaatsen we maar 4 keer. Maar het was een mooie tour en Blackbird heeft daar wilde nog graag die nummers spelen voor het publiek. Wat eigenlijk niet gebeurd is, dus dat is heel gek. Ja, maar dat gaat nu wel gebeuren. Dat gaat ook. zeker gebeuren. Het gaat dit najaar gebeuren. En ja, we gaan er nu toch echt wel van uit dat het nu wel echt gaat 4 plaatsen. keer scheepsrecht. Ja. We hebben het over de grote namen die je begeleidt. Ja. Blackbird en Davina Michel. Maar je begeleidt ook opkomend talent. Ja, dat is eigenlijk ook een reden waarom ik dit voor mezelf ben gaan doen. Omdat ik juist die begeleiding van nieuw talent vind ik heel erg leuk. Vanaf dag 1 samenwerken aan een carrière en daar een bijdrage in kunnen leveren vind ik echt heel mooi om te doen. Bij Davina stonden we natuurlijk aan het begin van de carrière. Daar ben ik echt voornamelijk natuurlijk de boeker. Bij Blackbird doe ik ook het management.
Maar dat triggerde me ook wel om juist nog 2 nieuwe talents te gaan begeleiden. Ja. Zoals Savine en Jules. Voor bands of artiesten uit Limburg die kijken, is er een moment waarvan je zegt, ja, dan moet je eigenlijk langzaamaan wel een manager gaan inschakelen. Maar ik kan me voorstellen dat dat een lastige keuze is. Want je wil het misschien toch niet helemaal uit hand geven. Of het zijn kosten waar je nog niet zeker van bent. Wanneer zou je dat nou moeten gaan doen? Het hangt een beetje af wat je van een manager vraagt. En wat je zelf kunt of wat je juist wil uitbesteden. Dus Blackbird is een mooi verhaal dat zij echt heel veel zelf doet. En daar bewust ook heel veel zelf mee bezig is. En op andere vlakken begeleiding nodig heeft. Maar er zijn ook artiesten die veel meer begeleiding nodig hebben. En ja, die je echt vanaf dag 1 en een heel traject moet begeleiden. Dus je moet ook vooral een beetje naar jezelf kijken van wat kan ik zelf, wat wil ik zelf, ja, en wat kan een ander dan voor me betekenen. Ja. Je bent daar ook mee bezig in workshops en in andere manieren om artiesten daarin te begeleiden. Ja. Ja. Terwijl je bent in 2010 geloof ik uit Limburg vertrokken en dan toch nog wel bezig met die scene hier. En zeker ook met Blackbird, ondanks dat die Limburg natuurlijk ook al voor een groot deel ontstegen is. Ja. Ben je toch nog wel aan het kijken naar wat er hier gebeurt en wat je hier kan doen. Wat maakt dat je toch in Limburg nog Ik kom nog heel graag in Limburg. Ik heb familie in Limburg. Ik kom heel graag in Zevenum. Ja, hier kom je toch vandaan en hier kom je toch ook wel altijd terug. En ja, ik vind het fijn om hier in Limburg toch altijd nog een steentje bij te dragen. En ik woon inderdaad niet meer in Limburg, maar ja, ik ben nog heel betrokken, zeker met Pop in Limburg. Vind ik heel erg leuk om te doen. Ja. Voor jou was echt het netwerk de reden om te switchen? Of dacht je, wat ik wil doen, kan ik niet doen in Limburg? Ja, vooral dat laatste. Ja? Ik kon destijds in 2010... kon ik echt de boeken van een paar grote acts worden. Ja, dat gaat gewoon niet vanuit Zevenum. Daar moest ik voor naar Den Haag. Ik werd de boeken van Kane destijds. En Direct, ja, dat gebeurt allemaal in Den Haag. Dus daar moest ik zijn. Ja, dus dat ging gewoon niet vanuit Limburg. Dus daarom heb ik die stap moeten maken. Ja, en dan af en toe... Ja, daarom toch die betrokkenheid met Limburg houden. Ja, af en toe even een uitstapje. Ja. Ja. Wat ga je de komende tijd nog doen? Ik ga de komende tijd we zijn nu eigenlijk weer op het starten. Dus iedereen denkt dat we toch wel weer wat dingen kunnen gaan organiseren. Maar ja, iedereen vindt ook dat ze weer wat moeten gaan organiseren. Dus het is best wel een hectische periode op dit moment. Dus daar ga ik me eigenlijk nu wel heel erg mee bezighouden om gewoon weer te kijken hoe we dit seizoen en eigenlijk de zomer nog een paar mooie festivals kunnen doen. Voor Blackbird hebben we mooie festivals staan. Voor Davina Michelle hebben we ook mooie festivals staan. En voor Savine gaan we beginnen. Het is de bedoeling dat je daar meer van gaat horen. Ja, Jules en Savine zijn 2 opkomende talenten die je nog begeleidt. Ja. Hoe maak je nu? Je hebt het een beetje over de planning. En je wil het natuurlijk zo rooskleurig uit laten zien als je kan. Je wil alles plannen wat je wilt plannen. Maar ik kan me voorstellen dat je ook nog wel als manager een klein beetje een slag om de arm probeert te houden. Is het moeilijk om op dit moment die keuzes voor een artiest te maken? Van dit gaan we wel doen en dit niet. Omdat het nog zo onzeker is allemaal. Ja, ik vind dat je vooral vooruit moet kijken. Dus je kunt, als je nu al op de rem gaat stappen dat je bang bent dat het misschien weer terugkomt. Ja, ik denk dat je dan met 1-0 achter staat. Ik denk dat je gewoon vooruit moet kijken. En ervan uitgaan dat we weer dingen kunnen. Op radio kan natuurlijk veel meer. Hè. Je kunt altijd een plaat naar de radio brengen. Je kunt altijd de studio in om op te gaan nemen. Misschien kun je nog niet gelijk optreden. Maar je kunt wel bezig zijn met de plaat waar je aan gaat werken. En om op de radio te krijgen. Ja, we zeggen even, dit was het. We hebben het nu gehad. We gaan door. Ja. En we zijn 5 jaar, 10 jaar later. Wat heb je dan meegenomen uit het afgelopen jaar? Goeie vraag. Eigenlijk wel gewoon vooruitkijken. Ik snap dat heel veel organisatoren en mensen sceptischer zijn geworden en misschien iets meer reserves in boeken, omdat er gewoon heel veel gebeurd is en heel veel verliezen zijn geleden. Maar ik vind dat je gewoon vooral weer vooruit moet kijken en kijken wat er wel kan. En daar wil ik me vooral op richten. Ja, dat is ook iets wat je natuurlijk mee zou geven aan de artiesten en bands die nog geen manager hebben misschien. Ja. Is er nog iets waarvan je zegt, oh ja, als je op dit moment kijkt en je bent erover na aan denken, wat moet mijn volgende stap zijn? Waarvan je zegt, daar zou ik mee beginnen? Nou, richt je gewoon ten eerste gewoon op wat wel kan. Dus dat is wat ik zeg, dat je kunt de studio in, je kunt gaan opnemen, je kunt gaan schrijven, je kunt muziek naar de radio brengen. Dat kan allemaal wel. En misschien kun je niet gelijk spelen, maar die andere dingen wel. Dus ga vooral kijken wat wel kan. Ja.
De tour van Blackbird staat gepland. Davide Michel, wat gaat daar de komende tijd mee gebeuren? Davide Michel gaan we de zomer in, de festivals op. En Blackbird ook. Dat is eigenlijk wat er nu echt vooral in de planning staat. Vooral weer spelen. Voor de festivals die wel wat gaan organiseren. Ja. Ze staan te strappelen om weer het podium op te mogen. Het is zo lang geleden. Die twee houden we in de gaten. Jules en Savine, daar gaan we nog veel van horen. Ja. Heb je nog plek voor iemand erbij, misschien? Ja, misschien wel. Je weet het niet. We houden die in de gaten. Ruud Peters, manager Boeken, dankjewel voor je komst. Graag gedaan. People, stop talking to me. Don't stop talking to me. Take me for granted, shut me down. Sister, brother, mother, stop yelling at me. Just start talking to me. Don't take advantage, come around. Laat mij opstaan, laat mij op, nou opgelost, ik was te moe. Al dat gedoe, maar ja. Ik ben ook maar mens. Ik ben ook maar mens. I know we'll end up where I need to be. Where I need to be. Life is overrated. Nothing to unfold. You can't turn the pages. The writing's on the wall. Allemaal van Limburgse bodem. Talkbox, Brolin, Salomon en Hometown Crew kwamen voorbij. Als je meer Limburgse popmuziek wil ontdekken, kun je ook luisteren naar de podcast Poppodium Limburg. Die vind je op l1.nl/podcast. Het synthpopduo, mag ik jullie denk ik wel noemen, uit Maastricht. Jessica Kulka en Freddy Tinks, welkom. Thank you. Eigenlijk in het bijzonder hier vanwege jouw afstudeerproject, Jessica. Wat studeer je? Ik ben net afgestudeerd, letterlijk 3 dagen geleden. Oh, gefeliciteerd. Thank you. Filmisch beeld aan de Kunstacademie heb ik gestudeerd. En je hebt jouw afstudeerproject in het teken gezet van jullie als duo Foreign Bloom. Ja, ik heb een visual EP gemaakt. Dus dat is eigenlijk een shortfilm in combinatie met 3 songs die we hebben geschreven en gemaakt. En daar komt nog spoken word in voor. Dus, Ja, we hebben een trailer van die shortfilm. Laten we daar naar kijken en dan kunnen we het er dan nog even over hebben. Spannend. I cannot move on. We're stuck in between. Keeping you close while we're walking away. I cannot move on. We're in too deep. Pushing it further while there's nothing left to see. We cannot move on. We're stuck in between. Keeping you close while we're walking away. I cannot move on. We're in too deep. Pushing it further while there's nothing left of me. Not even trying to talk, 'cause our words are lost. I don't actually know you anymore. I try to hold on, but it's slipping away. I don't actually know you anyway. Not even trying to talk, 'cause our words are lost. I don't actually know you anymore. I try to hold on, but it's slipping away. I don't actually know you anyway. Your words were like a curse, following me wherever I go, shaping who I am today. Your words will never really drift away. Now it's time to listen, to truly listen. I wish I could free you from your own prison.
answer to your words. And if I did, it would hurt you. My patience come to an end. I won't be dragged into your self-pity again. I know you cry after you lie into my face. I know exactly how it works. I wonder if you ever hear yourself. I wonder if you think you're honest to yourself. Oh, I just can't hear it anymore. I just can't fix the things you've lost. And I just won't hear it anymore. 'Cause I can't fix the things you've lost. Jullie hebben de muziek ervoor geschreven. Je ziet de dans, film, alles komt bij elkaar. Hoe breng je dat nou allemaal samen tot één concept? Dat is nog wel een proces eigenlijk. Met het idee van het visual EP was ik al even bezig wel. Ik denk dat ik misschien al wel 3 jaar met dat idee rondliep om zoiets te maken. En in de tussentijd heb ik Freddy eigenlijk leren kennen. En toen zijn we langzaam begonnen met muziek te maken. En ik heb zelfs nog een tussenjaar genomen van de academie, waarin wij eigenlijk heel erg op de muziek zijn gaan focussen. En uiteindelijk toen is dit zeg maar ontstaan. Dus we hebben eerst de nummers geschreven. En ik heb ook eerst nog uitgezocht welke nummers het echt zouden gaan worden. En hoe vertaal je een verhaal natuurlijk. En uiteindelijk is dat dit werk geworden. Want wat is jullie wisselwerking? Hoe werken jullie samen? Ja, daarvoor heb ik ook nog een documentaire gemaakt dit jaar. Om dat helemaal uit te leggen. Ja, kind of. Ja, het komt er wel echt in voor. I think what we do is Jessica brings her stories and her lyrics, and then from there on I produce the music to it. So like Jessica brings the core of the song, and then I try to attach my own emotions to it and translate that into something that I think I really like, and I think a lot of people really like. So it's really seeing the stories that Jessica brings me, and then really getting the best out of it and giving it the sound it deserves. Even voor de duidelijkheid, Freddy, ik mag Nederlands tegen je praten. En niet Ja. dat het super onbeleefd is dat ik dit aan het doen ben. Je verstaat me gewoon Ja, ik prima. versta Het is alleen iets makkelijker om Engels Ja. terug te praten. Als je het hebt over die aanvulling van elkaar, is het dan ook wel eens dat jullie het niet met elkaar eens zijn? Want het klinkt allemaal heel harmonisch. Jullie hebben elkaar gevonden en toen is For in Bloom ontstaan. Ja, je gaat het wel zien in de documentaire ook. Het clasht, tuurlijk clasht het af en toe. Maar we zijn er zo gepassioneerd over. We willen zo graag iets vets neerzetten. I think it clashes once about every 2 months, and we just accepted that as part of the process. It has never stopped us, and I don't think it will ever stop us. And I think we just accept the clashes and try to overcome them faster every time. Ja. Jullie hebben elkaar natuurlijk daarin deels gevonden dan in dat maakproces samen. Maar ook in wat jullie mensen mee willen geven. Wat is het wat jullie mensen willen laten... Wat is de boodschap eigenlijk van For in Bloom? Ja, als in van de naam, van de titel bijvoorbeeld? Of van Ja, van het werk? geheel, ja. Ja, we zijn namelijk met de naam, daar kwam Freddy mee. We hadden echt een naam nodig die inderdaad ons representeert. En ook een naam die niet al bestond. Of dat als je het opzoekt, dat wij in ieder geval te zien zijn. En toen hebben we heel lang gezocht. We hebben lijstjes gemaakt. We zijn een rondje door Maastricht heen gaan lopen. En uiteindelijk kwamen we uit op For in Bloom. Omdat zeg maar, het gaat continu om ontwikkeling, om blooming. En Foreign is net het apartere stukje. Het niet standaard popmuziek, denk ik, wat we maken. Of iets, we zoeken in ieder geval iets aparts, denk ik. Iets wat ons definieert, denk ik. I think what we're trying to achieve with For in Bloom is what everybody with music is trying to achieve, and that's that people feel emotions. And we do that in the only way we know how, and that is just by being authentic and then doing the best we can. Jullie hebben de afgelopen jaren daaraan gewerkt dan met elkaar in de studio en binnen. En dan
op een gegeven moment krijgt dat concept vorm en dan willen jullie ook echt iets gaan maken. En daarvoor hebben jullie de makersregeling ook aangesproken. Dus dat is eigenlijk een manier om ook subsidie te krijgen, om ook ondersteuning te krijgen voor je project. Was dat voor jullie nog lastig? Is dat moeilijk te vinden bijvoorbeeld? Of ging dat eigenlijk allemaal wel makkelijk? Nou, ik wist er al van. Ik had het vorig jaar namelijk al voorbij zien komen. Dus ik heb de hele tijd gegoogeld en in de gaten gehouden van wanneer het was. En zodra het kon, hebben we ons ingeschreven. Dus ja, dat was het. Maar het was wel dat ik wist het wel. Anders. Dat heeft jullie uiteindelijk ook geholpen bij de documentaire. Wat houdt de documentaire precies in? De makersregeling heeft niet met de documentaire verder te maken. Er staat wel inderdaad, stond al 1 bij. Maar de documentaire die heb ik ingediend bij Limburg Film Office. En daar hebben we toen subsidie voor gekregen. En toen kon ik een team bij elkaar zetten, zodat we die film konden maken. Dus dat staat los van de makersregeling. I think the makersregeling is what we need for our next step. So now we have all those visuals, we have our music ready. We really took the corona time to prepare everything as best as we can. And I think now the next step is really play on stages, get this out to the world, just tell everyone about it and really make it a big thing. And this is really what we now can do with the support from the makersregeling. Want niet om jullie zenuwachtig te maken, maar jullie hebben nog nooit samen live op een podium gestaan, of wel? 1 keertje. 1 keertje? 1 keer. In wat voor setting? Met een verjaardag van de producenten van de film. Klein beetje kunnen proeven wel. Hoe gaat het er dan live uitzien? Want in een studio heb je natuurlijk heel veel controle over wat je wel en niet kunt. Live is het ook wel heel anders. Welke vorm krijgt het dan? Ja, dat is dus onze volgende stap. Omdat we dus zo gefocust zijn geweest op het branden van ons, hebben natuurlijk 2 disciplines bij elkaar. Dat is heel erg onze focus geweest. En ja, tenminste, ik heb er heel erg veel zin in. Volgens mij jij ook. Om het uit te gaan werken. Dus inderdaad, wat gaan we precies aanbieden? Hoe gaan we het laten zien? We hebben de film, dat kunnen we laten zien. Stukken ervan, in een loop bijvoorbeeld. En I think that what we also have in the songs and in the project so far will also be what we try to achieve live. So there will be the connection out of a visual experience, stage design and actual visuals and the music. And I think we're going to rework a lot of the music so that it fits the live setting much better. Dat het live ook wel echt anders is dan zoals het nu klinkt. Our music is, some of it is quite soft and I think we want to also feel a bit the energy of a live setting and we don't want to rewrite everything, but we can optimize it a little. Die optredens die komen er later nog aan. Laten we eerst nog een klein stukje kijken naar de documentaire van Vormbloem. Ik voel me onrustig. Ik wil door. Ik vraag me af of we eigenlijk nog wel op een groot podium zullen gaan staan uiteindelijk. Met onze eigen muziek. Het lijkt bijna onmogelijk. En ik weet ook helemaal niet of mijn podiumvrees het wel aan kan. En of concerten nog zo zullen zijn zoals voorheen. We waren best wel lekker bezig eigenlijk al. Net op het punt om live te gaan. Een voorproefje van de documentaire. Een voorproefje op jullie live straks, wat het gaat gebeuren. Wanneer gaan we het allemaal zien? Ja, de documentaire, ik weet nog niet precies wanneer, maar die komt als het goed is ook op L1. En voor de rest gaan we de documentaire gaan we in ieder geval opsturen nog naar filmfestivals. Kijken waar dat weer uitkomt. En het visual EP gaan we 2 juli uitbrengen. We moeten jullie gewoon in de gaten houden, dat is het eigenlijk. Vormbloem, dankjewel dat jullie even kennis wilden komen maken. Jessica en Freddy. Dankjewel. Dit was het voorprogramma. De volgende keer praten we verder over de popmuziek in Limburg.